Dan zullen haast in die tweede categorieën binnenkomen. Dat binnen 8 hinders in totaal. Uit 4 verschillende rubrieken. Die andere mooie muziek. Het kampioenschap onderstreept. Een hulprotte die we verleden direct zien hebben. Maar ik een tal nijen. Johannes is nij, Jouwe, dat is net zo gek, want die komt uit de jongste rubriek. Maar bijvoorbeeld ik, Epke en Alwin. Verleden die zitten ze net in die finale. Hessel en Hette die in het verleden dier al fantastisch. Ja. Maar moesten het toen wel aanlezen in de andere klasse. Klopt. En ze maar dat je het zien letten, maar er heel wat gebeuren, wil ze dat nou net weer ook komen. Ja. Daar komen ze aan. Wiemen voorop. Hette. En zo is al je binnen. Alle 8. Ja. Jouwe. Gaan ze opstellen. Ga u gang. Dus we hier op de commentaarpositie even een lietse zonvloed hebben, maar dan maak je weer een kwart metten mee. Nou, Braun is erger, Gerrit. Staan stellen de hiesten harden weer op. En hier zullen we waarschijnlijk weer wel een voorselectie krijgen. Ja, dat zit er dik in. Kampioenschap Jonge Hengsten KPS 2015. We gaan de fans van de hengsten weer horen bij het voorstellen. Dames en heren, Wiemer 461. Wiemer Fjouwer Torben 163. 466. Torben weer de verleden direct al bij. Alwin 469. Helle de finale verliezen hier net. 474. Weet je dat ik voor, weer ik net bij verleden dier. Hessel 480. Die wel. Hette 481. Die ik. Johannes 484. Die koer er net bij wezen. En Jouwe 485. En die ik net. Dus Ga in stand. die steden nog voor het eerst mij. Verleden dier weer de kampioen en de reservekampioen. Hette en Hessel in die volgorde. Ja. Dus eerst Hette en Nieuw Hessel. dan Hessel. Nou, we zullen zien wat het van dier wordt. Ik ben trouwens in de war, want volgens mij wie in het Hette en Wolfert. De algeheel kampioen in hun klasse wie in het Hette en Hessel. Maar in de algeheel kampioen hier we Hette en Wolfert. En die is er al net meer bij. Nee, dat is het. Dat hebben we van de morgen al geconcludeerd. Toen er in de rubriek eigenlijk vrij leeg gekleerd wordt. Dan hebben we dat ook al even bij de kopman. Ja. Hartje mij Henk. Nou, dan zullen we zeggen. Wachter aangelegd die piste hier, dames en heren. Maar dat ene puntje, die uitgang had er niet bij moeten horen. We gaan halt houden.
Wiemer 461 staat hier. Kampioenschap jonge hengsten gaat Wiemer nog een ronde verder. Hij is stoer, hij is mooi, ziet er geweldig uit. Wiemer gaat een ronde verder. Wiemer met erop. Torben 466. Kunnen het heel spannend maken. Deze hengst staat gewoon een ronde verder. Torben ik. Trekkers verleden dier. Ja, kom je, ik ga het al net voorstellen dat Wiemer in zijn rubriek op paardenplak rond. Hoeveel hengsten wil de jury nog een keer zien? Gaat Alwin nog een ronde verder? Nee, het doek gaat vallen met applaus voor Alwin 469. Ja. Alwin is eruit. En oh, de sportman, Epke. Daar is Epke Samen kennen. 474. Bloedstollend mooi. Staat te poppelen. We gaan afscheid nemen van Epke 474. Nee, Epke redt het net op. Nee. Hessel 480. Gaat hij achter Epke aan? Of blijft hij toch wel binnen? Hoor je, kijk maar. Wat een oog. Is hij mooi? Hij blijft binnen. Hij stond mij terug. Het 481. Vorig jaar zagen we ook hier in het kampioenschap. 481, het blijft binnen. Het bloot er ik in. En nu? De jonkies zullen we maar zeggen. Vlien die de verrassing. Die jonkies. Johannes Ja. 484. Gaan die jonge hengsten nu al meedoen? Of zie je het keerpunt? Hij blijft binnen. Ja. Outsider. Dat is 5. Jouwe 485. Ze kunnen niet allemaal binnen blijven, maar Jouwe wel. En ik Nou. daar hebben we 6 uur, maar 12 vallen er al. Ja. Uit één rubriek. Mag Nou. de baan verlaten en individueel 1 voor 1 binnen. Oké, de eerste hengst. Kijk, dit is toch gewoon wat minder spannend, Jonge op hengst, een of andere manier. Wiemer Ja, 4, apart, hè? 6, 1. Ja. Nou, kinderspanning werd dan nemen als ze zich nou alle weer excellentieel heten, maar goed, dat... Nou, dus die mij hun er even hier financieel zitten. Nou, dan geven we er weer even voor zitten. Wie maar eerst. Dank u wel. Volgende. Ze draven duidelijk lever letter op het ei, Henk. Ja, apart hè? Wel uit dat nou. Ja. Wie wil een hele onsprekende presentatie. Doet hij al de hele dag, mensen. Het laatste deel toch een beetje moeite met de coördinatie van achter. Maar goed. Maar het schijnt goed betaald te worden. Torben. Zorgt er wel voor dat Nou ja, de baan die is dan super in qua orde blijft. formaat weer een Klasse. beetje minder ontwikkeld. Maar ja, toch wel weer heel modern. En ja, wat dit er hier raast niet hè? Want van de morgen wie Harry Draaier nogal lovend door. Ja, met name de draf bij Torben. Maar even wachten, ligt er nog een bult. Torben 466. De zenuwen komen bij de hinders direct al uit, Gerrit. Dus de meeste volle meer is van de morgen.
Zo, dan krijg je nog maar 1 rondje, hè. Nou, dan moet het nou wezen. Moeilijk om het tempo ja, een beetje gewoon te houden. Op hetzelfde niveau. De echte regelmaat is er net 1 keer echt in West. Nee. Maar de spanning neemt daar ik bij zijn eigenaar die er dan achterom draaft. En die denkt, nou maar een skepje er bovenop. Ja, ja. Die ouwaging en die makkers in een split second. En het is of goed of het pakt verkeerd uit, dat weet je nooit. Hessel mij nog zien letten. Ja. Wat een kwaliteit ook bij de kampioenschap jonge hengsten. Wordt nog wel wat van verwacht. Ja. Zo van Norbert. Hessel 480. Wat een knots van een heensteek, hè? Heel groot. En iedereen gaat steen. Apart, hè? Dan ben de meesten al even. Nou, we zullen even zien. Even probeer hij de rechte bewaring. Maar die man van een maand met kort net doet thee beter, hè? Die bloeie resten. Ja. Toch wel hele bijzondere momenten, maar als het vraagt door regelmaat, ja dan. Ja, dat zijn we bij Torben ik al een beetje, hè? Zou hij net vernuiven dat hij dit hier kampioen waard? Hessel? Nee, ja. Nee. Dat zou hij vernuiven. Dat zou hij vernuiven, Ja. dat bedoel ik. Ja. Zien wat het te kennen. Het 481. Met name in die wendingen, hè? Die hier is het moeilijk om de balans te bewaren. Maar Nou, het is zo netjes. ja, maar ik vind hem eigenlijk achter, nou, vol de wanden, best genoeg, maar daar houdt het ik mee op. Wat mij onbelangrijk, hè? Ja, graag. Ken wel. Dan krijgt de slomer nog even tussenin. Nou, ligt het dus even daar. Nou, hij liet het op dit stuit toch wel heel goed zien. Maar het is juist al dat het zijn achterbeen wat trager naar voren beweegt. En dat juist niet versneld tempo naar volle meer. Nou in het vertraagde beeld krijgt het zijn en dan is even zien. Nou, dan nou de jonkies. Johannes maar het zien letten. Ja, ik meer dan voldwanden, maar ja, dan heb ik ten aanzien van het achterbeen nog wel een lietse bemerking op. Toch denk ik wel weer onderstreping dat inderdaad iedereen eigenlijk beter rent als Van der Molen. Ja, ja. En alleen nog het hele niveau is omheen gaan. Ja, alleen nog vind ik, als het vergelijkt is met de vorige groep, zie je de kwaliteit nog dichter bij elkaar en de verschil nog lietser dan dat ze nou binnen. In mijn optiek, hè? Voordat je het weet is het weer voorbij. Nou, en ik ken die goed gedaan te weten dat er iemand tussen zit die er wel in de buurt komt, dan hoort je net in. Jouwe, dat orenjonkie.
heb ik vrij wat support op de tribune support. Achter heel sterk, maar dan zoek ik hem voren nog meer griepend hebben vanuit het schouten. Maar met name achter heel sterk onderbrengen en een soort protte boeging in het spronggewricht. Ik doe er net een zin aan met hoe te zeggen. En dat komt net vaak voor. Behalve dan misschien dat het gevoel besteedt dat de algeheel kampioen uit de oudere categorie komt. Ja. Daar komt jou nog een keer. Oké. Ik heb nog even goed meisje. Als je kent, ja, op sommige momenten wel, maar hij zou nog meer uitstrekken moeten in het voorbeen. Terwijl het achterbeen super ongesluit. Van deze KAM FPS hengstenkeuring. Potentie genoeg. Het is toch een win-win situatie dat we die beelden zo nou en dan even niet vertraagd zijn kunnen. Zoals er toch, soms krijg ik weer even een oortje in. Dan krijg je nog meer even voor detail. De jury had die slow-mo machine net. Strakke blik bij de juryleden. Maar die haren Ze kijken nog één keer. En nou. overleggen nog één keer. In dit geval heeft Age Okkerman natuurlijk hier wel twee izers in het vuurwerk. Torben en Johannes die staan er beide bij hem op het station. Dus die zal helemaal dan zijn ze daar weer bij de uitgang, dames en heren. Nog één keer selecteren. Wiemer 4-6-1. Wat een front, wat een behang. Kijk hem kijken. Hij heeft het ver gebracht. Blijft hij nog binnen? We gaan afscheid nemen met applaus van Wiemer 4-6-1. Wiemer Getruid. Ja. Nou. Torben 4-6-6. Die wil Wiemer al achterna. De rubriekswinnaar van Van der Moon, hè? Torben blijft binnen. Loterien. Ja. Hessel 480. Wat doet de jury met deze hengst? Blijft hij binnen, mensen? Ja, zegt u. Nou, u hebt gelijk ook, die blijft binnen. Hessel bloot ik binnen. En mijn meid waren met titel. 4-8-1. Gaat de doek nu vallen voor Hetten? Is het kampioenschap nu ten einde? Nee, die blijft binnen. Kampioen van Verlien hier. Ja. Wel die twee Toch dat het laatste mei. En oh, de jeugd. De jongerij van... Johannes 4-8-4 voor het eerste jaar op eerste bekeuring. kampioenschap. Aan het publiek te horen, weet ik de mening al van het publiek. Maar is de jury het daarmee eens? Moet die binnen blijven, mensen? Binnen blijven dan. Ja, of zo laten er weer de rest ik staan, hè? Dat zoek kennen. Want uiteindelijk horen ze toch maar 2 uur, hè? Wie die jeugd heeft de toekomst. En het is natuurlijk wel eervol om je bent steen te bloemen. Mag hier ronde verder. Vandaag nemen we met applaus afscheid van Jouwe. Nou. En zo hadden we Fjouwer Roer. En daar staan ze. Torben Fjouwer 6-6, Hessel Fjouwer 8-0, Hette Fjouwer 8-1 en Johannes Fjouwer 8. Fjouwer, Vlienier wie het Hette, waar we dit hier. Wie wordt er kampioen? Wie wordt er reserve kampioen? Ja. Nou, dan krijgen we hetzelfde spultje weer, dat ze wat ombeginnen erin en Aagnie en de Lokweensje. Die beginnen alvast wat rond te lopen. We zijn eruit.
En er zijn fans hier in de zaal van hengsten. Ze gaan roepen, maar je kunt roepen wat je wilt. Het besluit staat vast. Maar wat toch een schitterende groep paarden. Ik neem aan dat jullie net zo genoten hebben als wij. Alleen we moeten het onderscheid nog even maken, wat op zich al heel moeilijk is. Heel veel kwaliteit en de kwaliteit zit hem niet alleen in de bouw en uitstraling van deze paarden, maar ook in de manier van beweging en met name in het gebruik van de achterhand. Ook die paarden die net de baan uitgegaan zijn, die hebben dat gewoon, zijn hele complete paarden. Dames en heren, we laten u niet langer in twijfel. Ik denk het Torbenik De eerste krijgt nu een hand en dat is de kampioen van deze keuring. Maar ze bent er nog steeds net bij. Ik denk van 4-8-1. Hette. Geeft hij de hand. Dan doet hij dat goed, Harry. Gelijk als Vlinier. Ja. Hette op een nij kampioen. Maar hij doet het verkeerd. Oh, hij doet het verkeerd. Dames en heren, we zitten live in de uitzending, maar we kunnen terugdraaien. We kunnen terugdraaien. We draaien even terug. Filipje gaat. Zo, dit is wat. Ik hou de spanning erin, maar we hadden een andere kampioen. En ik wil ook wel even uitleggen waarom we die kampioen hebben gemaakt. Illustreer mij. Ze vergissen zich hierin. We hebben diegene kampioen die wij gewoon het beste vonden lopen. Super in zijn manier van draven. Super in het achtergebruik, met name in zijn lossigheid van manier bewegen. Jaap loopt nu op de echte kampioen toe. Nou, wat zei ik die? Kampioen Johannes 4-8-4. Johannes verdikken. De debutant. Nou. En dan spring je God in de lucht. Nou, dat wie op de Sjen, hè? Fantastisch succes jezelf, burgemeester. Ja. De reservekampioen dan. Louise, de reservekampioen. Reservekampioen Hessel 480. Hessel 480 is de reservekampioen. En dan gaan we toch een hele mooie uitslag. Ja. Want Hessel redde de Safir net we in zijn categorie toen tweede. Deze keer weer het al omdraaid die de eerste. En hij werd nu de reservekampioen. En de debutant Johannes 4-8-4 die pakt de eerste prijs. En mij dwaan om het algeheel kampioenschap. We zien op de klok, het wordt ik tijd. Want het is richting Jelve Seizen, om 4 uur Seizen. Dan hoop je dat alles klaar is. Dus ik hoop dat er wat gang maken wordt. Misschien kunnen we nog een beetje letteren. Maar in ieder geval, het is ook een putje van een stoelmoment. Iedereen wilde nou graag hinnen. Dat algeheel kampioenschap. Maar vanzelf mag eerst even de Linden Utrecht worden. Misschien kunnen wij in die tijd nog even zien naar de kampioen. Die nog een keer in slow motion voorbij komen kan. Daar is Johannes nog een keer, Henk. Ja, ik nog een keer in vertraagd. Ja, toch ik een geweldig mooi beeld. Constant, ik zat er het noodbeschenk in. Ik ben benieuwd hoe vier het naast in de finale docht. Maar voorlopig dat kampioenschap in de jongste categorie is natuurlijk fantastisch. Ja. Dus dat had er al. Kampioen jongste, dames en heren. Dat mooi. Moet haast veronderstellen wollen dat de kaarten van Norben op een unieke record toch eigenlijk werd aannemen. Werd aannemen. Ja. Het gekke is dat gevoel krijgen wel. Ik weet dat wat dan straks eventueel de laatste presentatie nog dochten ze mij waarschijnlijk nog een rondje herinneren. Ja, ja. Aan de andere kant, als je beeld nou bezorgen, dan zou je het gevoel krijgen dat we wel een beetje weten welke kant het gaat. Maar nogmaals, het blootsport, het blote jurysport, wij kennen het net zezen, we kennen er alleen nog wat over filosoferen. Krijg dat je dat thuisdwaan kennen de meeste keer in de zaal door. Dat is het mooiste van zo'n kampioenschap. Als je alle weer in mei denken kennen.
kenners en netkenners. Want als je er skoftje naar zit te zien, dan krijg je er gewoon te staan gewoon een beetje meer gevoel voor. Ik al hij natuurlijk net het totaalplaatje. Nee, maar dat doet wij 3 jaar hier te bek met deze uitstoeringen begonnen. Toen, ja. En ik merk nou aan dat er ik al meer doel krijgt en er ja, toch wel deskundiger naar zit te zien ik als voorheen. Als kampioen van de jonge wat ik eens heb zien. En Ben Vasselaar, onze voorzitter, feliciteert. De mensen die hierbij horen. Winnie Pakker, de Fokkers. Winnie Boot en Okkema, de eigenaren. Ja, Proficiat. Bliede meesten. En de reservekampioen, een hele fraaie reservekampioen. Ja, als je wint dan heb je vrienden. Hè? Ik mag nog wel even ronddenken aan het moment van verleden hier. Hè, toen Norbert inderdaad bij al de Prinses Beatrix oer de balustrade gang. En eigenlijk Beatrix waren een tutsie gewoon Norbert. Ja, ik kan me voorstellen dat die man zei van ja, daar kan je net doorheen. Nee, dat klopt. Dat denk ik. Maar ja, een vierde titel op is nog nooit vertoond. Dus dat maakt het wel heel uniek. Ja. Even een klein misverstandje, maar een snel rechtgezet. Alle versiersen worden uitgereikt. Beetje sneu even, hè, dat het even misbetekent. En dan gaan we richting het algemeen natuurlijk een beetje raar. Ja. Dan gaan de 4 toppers nog 1 keer terugkomen. Zullen we zitten dat jury waardig wordt? Nou, voort, laten we het hem maar ophouden. Ja. Het kindermasters missen. Fokkers, eigenaren, proficiat met dit mooie resultaat. En dan gaan we natuurlijk de eerronde inzetten. Oké, dan zijn we zover, dames en heren. Gaan we de eerronde lopen met de kampioen en de reservekampioen. Johannes en Hessel. Ga u aan. En nog 1 keer met z'n allen. En de eerronde van de kampioen en de reservekampioen. Vlietbier, een kampioen in de jongste categorie en dit hier weg. Ja. De debutant, toch een fantastische les hier. Ja, super. Het gaat bijvoorbeeld van mijn oude pony, die wil vroeger ook altijd bij de dame naar binnen en hoe de bus elkaar heen. Als je hier die witte bliksem, dan wordt net uitgang hier is, hè? Daarom. De kampioen voorop. Had wat moeite met de bocht. Stand up for the champions.